zomaar net door welke bril ze het bekikt, Jan. Ja, deze bril is kapot in ieder geval. Ja? Volgens mij zie ze dat verkeerd. Ik zeg toch dat het kapot is. En dat is dan weer afhankelijk van die opticien. Ja, dat is waar. We kunnen eens gaan kijken bij de opticien in de sketch. Nu kijk toch toch. Aan een schat warm. Als ik dich zie, dan voel ik mich in de hemel. Vannacht wil ik met dich gelukkig zijn. La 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 la. Wat is hier nu los? Bist du nog immer aan het vegen? Nee, staan op de bus te wachten. Het is 9 uur en mijn zaak moet open. Ik heb mich verslapen. Man, dat komt met de beste families voor. Weet ze wat? Hier, pak de gans aan. Kom ze vanavond met terug. Allee. Vanavond? Ja. Nee, vanavond. Dat gaat niet. Oh, vanavond. Dan heb ik een date. En wat? Mijn god. Een afspraak met een heel schoon, knappe man. Hey, hallo. Bist du nog daar? Ja, ik hoor maar weer, Frans. Maar loop niet de kleinte in de weg door. Ik toch niet. Du kent mich toch. Door roemjes. Ja. Dag. Meneer, ik heb het recept bij me van de oogdokter. Voor nu glazen. En dan wil ik mich ook met Ragumentuur zoeken. Ja, zeker. Eens kijken. Kom maar even met mevrouw. Allee, door. Ja, kan ook niet, ja. Kom maar met me bruiken. Ik heb er echt de leukste montuurtjes. Moet je eens kijken. Hartstikke moderne. Oh. Of wacht. Ik heb nog een schonder. De rooi. Kijk eens hier. Zo gaat schoon. Nog de schoon om op een meisje te zetten. Weet je wat? Ja, nee dag. Dan moet ik gewoon nog mijn ganse garderobe erop aan gaan passen. Nee, laat mich maar geen alles zien. Maar dat geuvig gezicht. Hoe haal een ganse party hoedje er al alleen? Nou, eigenlijk vind ik ze niet zo leuk. Dat haalt alleen maar mijn minpunten op mijn visage mee aan de boven. Laat mich maar het gans gewend zien. Jazeker, mevrouw. Zo. Kijk eens aan. Dit is nog een oude collectie. Kunt je even rustig kijken. Zo. Goedemorgen. Ik ogenbliks, ik ben zo bier. Ja. Meneer. Heb je ook in de bril wat minder, de spiegel wat minder verdraaid? Ik schrik nogal van mezelf, eerlijk gezegd. Natuurlijk, mevrouw. Kijk, kwestie van het spiegeltje omdraaien. Ah, werkt dat zo? Ja. Daar word ik nu niet opgekomen. Pas maar af. Ja. Zo, dag mevrouw. Dag. Wat kan ik voor u doen? Ja, meneer de opticien, het is zo, ik ben een landskind. Oh, zo gaan we gaan dan doen. Ja. Ik zoek even gegevens op. Ja, goed. Wie is uw naam? Palme, met een P. Oh ja. Hier zie ik hem. Hier heb pas nog een... Ja, kijk een beetje naar achter. Alles onder controle. Ja. Wie nog?
Dan zal ik starten dus nog wel kloppen. Ja, ik denk het wel. Zeg maar, wie lang moet ik erop wachten? Zit je niet in het bezit van een bril? Ja, Nee. gezellig. Nee. Hier? Oh, ja, eens kijken. We kennen Angus Waal. Maar dan, zolang het mag, dan doe je ook niet. Want je zit niet in bezit van een bril, zag je, hè? Nee. Dan moeten we Angus kijken dat we... Wat gaan we nu krijgen met Rob? Ik heb het wel anders niet meer afgewassen. Toch. Liggen een hele hoop stof. Wil je het misschien even opwassen? Dat was ik ook. Toch. Nou, weet je wat je doet? Zet ik je even. Dan kan ik je even fatsoenlijk poetsen. Nu nog zwanger. Beste landspiek moet zo met de benen maken. Niet echt landvriendelijk meer op de sjees. Sorry. Gang. Sorry, mevrouwke. Hoe waren we gebleven? Ja, Oh god, ja. Je hebt geen brillas gezet. nee. Weet je, ik ga toch zo lang in een zachte lens. Oh god, daar word ik problemen met krijgen. Wieso dat? Ja, ik fiets de hele verdomd plastic binnen. Ach, wow. Dat kan ik me niet voorstellen. Ik ook niet. Ja, en als ik zin heb, dan krijg ik ze er wel goed. Och, mevrouwke, blijf maar even lekker zitten. Comfortabel. Pak je gaf een lens met ongeveer uitsterk. En mevrouw, laat je er niet achter. Zeg me goed, het is een drama. God mevrouw, laat hier die benen ook eens even gemorgen. Hoe nog zondag. Moest niet worden in de soep zitten. Och, mevrouwke, kijk eens. Deze lens is gelukt. Met die sterkte moet het wel gewoon voor een paar dagen. Ja, ik zal ze proberen om in te krijgen. Hoe is dat? Kom maar met, ik heb daar een groot spiegeltje opgehangen. Kent je ze in? Ja, zo. En mevrouw, wie zit hier? Nou, als ik de benen omlaag kan doen, zal ik u dan eens even vertellen. Sorry mevrouw. Laat mij gewoon alle zakken. Alles? Wat zal ik maar niet doen? Ja, eigenlijk vind ik ze allemaal niet zo geweldig. Ik heb gewoon mijn gezicht niet net. Maar weet je, als ik nu een man gehad heb, hij heeft me dan metgenomen. Hij deed met kinderkiekje. Och mevrouwke, zo ben ik toch voor? Oh. Nou, weet je, toch niet dat simpele maar. Dat past het beste bij mij. Zal ik toch op de naast moeten zitten, wil ik mich niet overal tegenaan lopen. Laat mich nog eens kijken dan. Oh, ja, simpel, dat is er. Leuk. Ja, Zo. toch de Ja? Ja. Super. Ja, ik heb ze ingedaan, maar of ik ze nog goed krijg, is nog met een vrouw. Maar dan laten ze me gewoon zitten. Foei, mevrouwke. Dat is niet goed voor ik uitskuis. Ja, dat weet ik. Dat is toch maar een noodgeval, hè? Wacht eens even. Ik kijk af wanneer de lens binnen is. Palmen. Ja. Dat is ongeveer 3 dagen. Maar dan bel ik je even als er binnen is. Oh, ja. Ja? Super. Zo. En mevrouw? Ja. Ganz klaar. Ja, toch niet helemaal. Super. Ik ben niet blij dat ik van dat geval aan ben. Wie is het nog? Ja, ik kijk ook gelijk vooruit. Heb ik gezien? Ja. Als de glijsjes van het montuurtje binnen zien, zet ik zich erin, de bellige gafjes op, en 3-4 dagen mevrouwke. Ja, zo. Oh, wacht maar, ik pak wel even op. Wat meinst du, dat is niet best? Ik ben door. Dag. Dag mevrouw. Brillenhekje met Fransje, goeiemorgen, hè? Het al opgelachen. Daar ga ik met hem. Ja, Wat een doorheen hier vandaag. fijne dag. Ja, dan. Dag.
nog niet klaar. Nee, dat is ze toch. Dag. Mevrouw en meneer, hoe meet ken ik u van dienst hier? Mijn man is doof. Echt nou? Ik zal maar nog eens zelf kijken. Doe me zo doof. Doe dus nog. Ik zit toch wel. Kom van de hoek en doe me zelf ook. Zet die Ja, meneer, die laatste dag weer. Alles zo. Alles zwem? Ja, maar van links naar rechts naar de boven. Oh, hier staat het van die zaten. En ik zie die 3 keer. Oh, mevrouwke, misschien moet je even gaan zitten. Of proberen dus nog even. Zo het gedenken. Is misschien een kwestie van wennen, ja. Oh, dan loop ik nog maar even naar het kruidvat. Prima. Mevrouw, wilt je mich dan even een pakje komen met me? Kom op, Zwaarder. Alvast bedankt. Zo, hoe waren we gezien? Je ziet een beetje doof. Ik ben niet doof, hij is doof. Zie ook. Nee toch, weet je meneer, ik moet altijd alles 3 keer tegen hem zeggen. Ja, dat noem ik loesterd. Du sprichst onduidelijk hoon. Ik spreek niet onduidelijk. En trouwens, dan wordt het niet dat de ziggensleers lips lezen leers. En trouwens, ik moet alles 3 keer tegen dich zeggen. Ik ben s'avonds kijk kapot de ganse dag dat je kwaad tegen dich. Ik ben het kotse zat. Ja, echt. Mevrouwke, zullen we voor meneer hangen zijn huurtasje doen? Ja, is goed. Goed. Hij kan doen. Ja, naar rechts. Ja, kom maar. We gaan een kantje. Je wil een beeld zetten op de zenuwen hier. Maar ja, die lijn zit ook echt niet. Nee? Nee, hou ze met ons. Oh, Ik zal het lekker net ook niet. kom maar, mevrouwke. Kom maar, zeg maar. Halen we dat laatste dingetje in stroet. Pak ik even een hulpdingetje vurig. En wat? Een zuigerke. Ik kan moeilijk met mijn vingertje in een huisje gaan zitten vreutelen. Nee? Ik verschrok me jongens al. Ik ken er mij ook niks bij voorstellen. Kom maar eens, halen we dat laatste ding eruit. Alle, had ze nog weer het laatste ding? Nee, ik zie niks, mevrouw. Wacht even. De zaklamp. Zo, nog eens. Mag ik ook eens gewoon? Nee, niet pitchen. Ik ga het zitten. Zal ik eens even kijken? Door. Kom hier. Alle. Mevrouwke, ik zal u nog sterker vertellen. Je hebt geen lens meer in. Echt hoor? Nee, Ja, dat geeft het er nog niet. dan moet ze nog hier ergens liggen. Wacht maar, wacht maar. Ja, maar ik heb het toch in gedaan hier. Ja, maar wacht maar, dan halen we het ook mee. Nee. Ik heb, Toch. ja, ik heb nog veel met gedaan. Hè. Met dit sluit echt alles. Kom vrouw, we maken dat we wegkomen hier. Ja, want wat ze hier heurst. Zuster nergens. Ja, ik Oh, kom dat met. is goed. Dat is goed. Zeg Elle, Ja, wie noemt ze de dag? Nou, 2 dagen regen. nou. Mooi niet. Oh, ja. Maar we moeten niet klagen over de zomer. Want we hebben best een hele schone zomer gehad. Ja. Ja, wel jammer dat er op woon zich veel, dat dan wel. Ja. Maar, ja. Och ja, in dit land zullen we misschien ook maar moeten wennen aan de regen. Want soms levert het ook wel eens gaat op. Zo wie Nou. dat man wat om 4 uur 's morgens opsting om te gaan jagen in het bos. En naar het bos hergereden, daar aangekomen, sloeg het weer om. Kou, wind, hagel. Je denkt je bent gek, stapt terug in de auto, draait zich om, riet terug naar huis en legt zich nog even lekker terug bij de vrouw in bed. En zegt de vrouw, wie is het boete? Slechtzetter, vies, wind, hagel, kou, niks aan. Ja, zegt die vrouw. En dan te bedenken dat hij nu als er van mij in het bos loopt te jagen. Ja. Of dat met de gevangene, dat door de beul naar de galg wordt gebracht.
Boah, zette heer Bul. Wat een shit weer, hè? Och, zette Bul, doe moest niet klagen. Ik moet door dit weer nog terug naar huis.